Hallo allemaal! Wij gaan vandaag weer iets leuks doen. Wij gaan make-up in de slime doen. de slime doen. Wauw, wat ziet er mooi uit, meid. Let's Go! Ja, dit gaan we allemaal in de slime doen. Wij gaan onze slime al toveren. 3, 2, 1. Oh! En nu gaan we onze kindermake-up erin doen. Dit is onze kindermake-up die wij gaan gebruiken. Ja. En wat ga je als eerste nemen? Deze. Gaan we eerst nagellak erin doen? Ja. Oké. Oeh, mooi paars. Gaat dat mooi zijn? Denk. Denk je? Denk of dit glitter. Ja, dat is glitter. Is het glitter? Oh. Wow. Denk of dit. Nee, dat moet alles. Picasso. Ja. Dat is mooi, hè? Ja. Denk of dit. Nu lippenstift. Eerst die. Wauw. Dat is wel mooi. Ja. Goed, de volgende. Denk deze. Ja. Ik hoop als je deze mee beter kan spelen. Ja, we zullen zien, hè. Die zie je niet zo heel goed, hè? Nee. Nee. Wel mooi. Het is heel, heel, heel licht roze. Ja. Ja. Klaar. Deze. Ik denk als dit hetzelfde. Is dit dezelfde? Het lijkt er wel een beetje op, hè? Dus we zullen zien of Dus- het beter gaat. Ja, eens kijken. Nee. Nee. Ja, zo ja. Dat is Lipgloss, denk ik, hè? Die is Ja. een beetje moeilijker. Het was beter lippenstift geweest. Hè? Maakt niet uit. Maakt niet uit, nee. Het is toch mooi. Ja, het is toch mooi, hè? Eigenlijk. Je ziet het wel al een heel klein beetje. Ja, voilà. Hè. Welke is nu al de beste kleur? Paars. Paars. En dat was de nagellak, hè? Ja. Ja. Dus zullen we verder gaan naar de andere nagellak? Ja. Wij hebben nog een blauwe. Oké. Oh, die is mooi. Oeh. Oh, ik ben benieuwd. Ik ook. Dat is wel een klein potje. Oeh. Die ga ik echt erin gieten. Wauw, die is heel mooi, hè, die nagellak. Ja. Deze nagellak is heel mooi. Ja. Wauw. Oh. Oké. En nu de laatste. Ja. Ja, ik denk dat dat oogschaduw is. En deze gaan we er natuurlijk ook in doen. Ja. Ja, wat is het?
Kijk eens wat mooie kleuren. Het lijkt op water. Wauw. Dit is mooi wit. Maar ik denk dat Ja. je het niet hebt. Nee, maar we gaan het er toch allemaal in doen. Ja. Denk roze. Eerst roze. Oké. Oeh. Dat is mooi. Dat is mooi. Ja. Zo ja. Devon. De volgende. Welke kleur nu? Groen. Groen. Nu paars. Paars. Oké. Nu blauw. Ja, hè? Ik ben benieuwd wat de wit is. Wauw, deze gaat wel goed vanaf. Ik ben benieuwd. Ik ben ook benieuwd. En de laatste, of niet? De witte. Het is gewoon wit. Voilà, hè? Nog een beetje zit erin. Ja, perfect. Wij zijn klaar. Oh, wij zijn klaar. Al onze kindermake-up zit erin. Wauw, wat vind je daar al van? Mooi. Ik vind het ook al heel mooi. Maar nu komt het leukste gedeelte. Ja. Wat moeten we nu gaan doen? Mengen! Mengen. Misschien de mouwtjes even omhoog. Ja. Oh. Ben je klaar Ja. om te mengen? Ja. Nu ben ik wel eens benieuwd Ik ook. wat het gaat worden. Zijn jullie ook benieuwd? Ik denk het wel. Oeh. Oh, dat is al mooi, ja. Wauw. Het zijn wel allemaal mooie kleuren. Nee? Ja. Oké, mooi, mooi, mooi. Ja. Wauw. Oh, je ziet heel veel blauw en paars. Ik vind hem heel mooi. Ik ook. Zo'n hele mooie, speciale kleur. Ja. Je ziet het meeste paars en blauw. Ja, paars en blauw. En dat komt natuurlijk van de nagellak, hè? Ja, want die zie je beter. Ja, die zie je het beste. Ja. 3, 2, 1, go. Ja, dat was er eentje. Ja. Nog een keer. Het grootste bel ter wereld. Oh. Dat was weer een bel, hè? Dat is niet zo plakkerig. Nee, hè? Als je deze slime leuk vindt, geef dan een duimpje omhoog. En wij gaan nog verder spelen. Tot de volgende keer. Bye!
Oeh.